Grutte vlammen uit het dak van het historische gebouw in het centrum van Wolvergeer. En Saar zucht dat er bij Dailjocht uit. Amar Amare, de zoon van de restauranteigeners, kan kwalijk begrijpen wat er bad is. Nou, het is op het moment zelf, dan denk je er niet echt bij na. Een paar uren later nog steeds niet. Maar toen ik vanochtend wakker werd, toen begon het wel, zeg maar. De emoties die van vrijkomen en als je er echt over na gaat doen, denken van, hé, en nu dan? Hoe gaan we nu verder? Maar Kun je mij meenemen naar gisteravond? Wanneer kreeg jij te horen, wanneer had je in de gaten, er is iets goed mis? Nou, ik was zelf niet aanwezig op het werk. Ik was zelf vrij, maar ik kwam hier aanrijden met een goede maat van mij, Matthew Smit. En wij zagen wat rook, zeg maar. En toen zei ik voor de grap, mijn bedrijf staat in de fik, of plein 3 staat in de fik, voor de grap. Dus hij heel hard hier naartoe rijden. Hadden we de auto midden op de straat neergezet en wij rennen hier naartoe. En het eerste wat wij zien is inderdaad heel veel rook en vlammen uit het eerste appartement. Amar twijfelde geen seconde en draafde het gebouw in. Toen hoorde ik ergens dat er nog iemand binnen was in een van die appartementen. Nou ja, toen gingen wij met z'n drieën de deur intrappen. En het duurde best wel lang. Voor mijn gevoel, maar eigenlijk was het gewoon een minuut of 2. En uiteindelijk is die deur dus kapot gegaan en is er iemand uitgekomen. Helemaal in shock. Die wist helemaal niet wat hij moest doen. Hij had 2 katten bij zich. En die moesten we eigenlijk zo'n beetje naar beneden sturen, want die wou eigenlijk niet weg. De brand ontstier juist om 10 uur. Al gauw sloegen de vlammen uit het monumentale gebouw. De brandwacht skaalde al gauw op naar grutte brand. De oorzaak is nog heel net bekend. Er wordt onderzoek gedaan naar de bouwtechnische staat. En dan zullen we moeten gaan kijken wat er moet gebeuren. Dat moet sowieso, hè? Het is een rijksmonument. Dus we hebben de verplichting om te kijken van of het hersteld kan worden of niet. Maar dat is ook iets wat we natuurlijk wel graag zouden willen. Want zoals gezegd, het is een beeldbepalend pand in Wolverga. Ja, en het zou zonde zijn als dat zou verdwijnen.